In deze uitzending van Venray van Toen gaan we terug naar december 1993. Het is koud en bijna Kerstmis. Op dat moment zijn de eerste Zuid-Limburgse dorpen al overstroomd en getroffen door het hoge water van de Maas. Voor die mensen wordt Kerstmis dat jaar een ramp. Ook de inwoners van de Maasdorpen Wansum, Geisteren en Blitterswijk lijkt datzelfde lot te treffen. De lager gelegen gebieden en enkele huizen zijn al overstroomd. Maar door veel inzet en materiaal slagen de mensen erin om het alsmaar stijgende water grotendeels tegen te houden. Zoals hier in Blitterswijk. Het is bijna Kerstmis 1993. Op tv zien we beelden van het journaal over België en Zuid-Limburg en de wateroverlast daar. Bij ons in het dorp staat alleen de veerweg weer blank. Vandaag, woensdag 22 december, is er al sprake van een noodsituatie zoals deze journaalbeelden laten zien. In de loop van de middag krijgen veel mensen in ons dorp een brief van de gemeente in de bus waarin men wordt gewaarschuwd voor het hoger wordende water. Op de achterzijde een kaartje van Blitterswijk waarop het gebied wat zal gaan onderlopen is aangegeven. Zal het water echt zo hoog komen als voorspeld? Men blijft er nogal rustig bij. Over de Ooijeseweg rijden nog steeds auto's. Maar bij Wijnhoverhof wordt met man en macht gewerkt om de monumentale boerderij en stallen droog te houden. De hele avond is het druk op deze plaats, waar de gemeente een paar vrachtwagens zand heeft gedumpt. Tientallen inwoners vullen in het schijnsel van de koplampen de zakken om ze vervolgens met aanhangers naar hun huis te brengen. Donderdagmorgen. Bijna alle doorgaande wegen zijn versperd. Een paar auto's rijden nog over de brug richting Wansum. Maar daar is de situatie hopeloos. Ondertussen worden in het dorp meubels in veiligheid gebracht en is van de enorme hoop zand die er gisteravond nog lag niet veel meer over. Er is al een begin gemaakt met een nooddijk bij de stallen van Ton Kuipers. En ook bij de boerderij van Theo Tax wordt hard gewerkt aan een stukken nooddijk.
woning van de familie Aapkes is al geheel omgeven door water. Maar volgens deze mensen die in de boot er naartoe zijn geweest, is de stemming daar goed. Ook midden in het dorp begint nu het besef te groeien van een naderende ramp. En er worden de nodige voorzorgsmaatregelen getroffen. Dit pand is hermetisch afgesloten en alle gasten van vakantiepark Het Roekenbos zijn afgebeld. De rustbank voor het kruis wordt nu gebruikt als aanlegsteiger voor fietsen. Ondertussen blijft het water stijgen. Nog een laadschop komt helpen en na een paar uur is op het paadje van daarnet al een nooddijk aangelegd. Op deze donderdag werd een pendeldienst van het leger ingesteld, welke in de avond op gang kwam. Vanuit Meerlo wordt via Wansum naar Blitterswijk gereden. Het doel is inwoners weg te brengen of op te halen, dan wel bestelde goederen zoals walkie-talkies, zaklampen, batterijen of brood mee te brengen. Tijdens een rit over het moleneind wordt duidelijk waarom er een pendeldienst is. Na het overladen en dergelijke wordt de weg vervolgd via Wansum. Hier is het even schrikken. Staat dit ons ook te wachten? De hele nacht van donderdag op vrijdag is er bewaking geweest bij de dijk. Dit door een spontaan opgerichte groep vrijwilligers. En 's morgens al heel vroeg moet de gisteren opgeworpen nooddijk bij Theotax opgehoogd en verstevigd worden. Pas nadat het licht wordt is duidelijk te zien dat ook deze dijk echt nodig was. Het was voor velen een lange en vermoeiende nacht. Op de vroege vrijdagmorgen werd besloten een crisiscentrum in te richten in het parochiehuis.
waar ook koffie en broodjes genuttigd kunnen worden en waar men even kan uitblazen. Maar er kan niet lang worden gerust. Opnieuw wordt geconstateerd dat er gevaar dreigt. Via het inmiddels geformeerde crisisteam in het parochiehuis wordt meteen een ploeg vrijwilligers naar de plek des onheils gestuurd. Met mannenmacht wordt er weer een stuk dijk opgeworpen. Wanneer de voorraad zakken begint te slinken, zijn tientallen vrijwilligers en ook jeugd paraat om nieuwe klaar te zetten. Het crisisteam had al een tweede pomp laten aanrukken om het water in de riolering op peil te houden. Maar dit leek niet voldoende te zijn. Tegelijk met de gemeentewagen vol zakken arriveert de derde pomp. En terwijl men in het dorp druk bezig is, wordt bij Hoeverica een bootje te water gelaten, wat als doel heeft de mensen op de hei die afgesloten zitten van de buitenwereld te voorzien van de nodige materialen en voedsel. Het crisisteam had al een tweede pomp laten aanrukken om het water in de riolering op peil te houden, maar dit leek niet voldoende te zijn. Tegelijk met de gemeentewagen vol zakken arriveert de derde pomp. En terwijl men in het dorp druk bezig is, wordt bij Hoeverica een bootje te water gelaten, wat als doel heeft de mensen op de hei die afgesloten zitten van de buitenwereld te voorzien van de nodige materialen en voedsel. Terug in het dorp. Hier is men drukdoende de dijk te verbreden en te verzwaren. Ondertussen wordt per geluidswagen de inwoners gevraagd auto's weg te zetten en zich als vrijwilliger te melden in het parochiehuis voor de bewaking van de dijk in de komende nacht. Dat de situatie in ons dorp niet zo rampzalig is als in Wansum, ligt onder andere aan het feit dat er nog stroom en telefoon is. Uit deze beelden blijkt wel dat het in stand houden van telefoon toch een enorme klus is. Er wordt nu constant in ploegen wacht gelopen. Iedere ploeg 4 uur lang. Een koude, harde wind laat het water tegen de dijk slaan. Er worden nog enkele centimeters stijging verwacht. Men zou bijna vergeten dat het kerstavond is.
Toch zal de nachtmis doorgang vinden. En terwijl de mensen zich naar de kerk begeven, gaat in het crisiscentrum het werk door. In de loop van deze nacht werd de hoogste stand 15,32 meter bereikt. Kwart voor 6. Het ergste is geweest. Nu dat deel van de riolering waar water in stroomde is afgedicht, kunnen de pompen het makkelijk bijhouden. En er ontstaat zelfs tijd voor andere zaken. Maar trouw werd ieder half uur de dijk opnieuw geïnspecteerd. In het crisiscentrum is de volgende ploeg alweer startklaar. En er komen leden van de vorige zich warmen en even wat eten en drinken. Ook elders in het dorp is activiteit. Er worden onder andere etenswaren, tabaksartikelen en kranten ingeladen om met de boot te bezorgen bij de mensen op de hei. Tevens zullen enkele passagiers naar de plaats van bestemming worden gebracht. Het geluid van het bootje blijft niet onopgemerkt en men staat ons reeds op te wachten. Gevaren via de weilanden wordt nu aangelegd bij het huis van de heer Pijpers, welke komt helpen met uitladen. Dit alles wordt vanaf een afstandje gadegeslagen door de familie Rutte. Verhalen over de afgelopen nacht worden uitgewisseld, evenals het rookgerei. Hierna begint de heer Hermans aan zijn voettocht naar huis, ingepakt in een dik wetsuit. Nu worden de kachels, vergezeld van de beste kerstwensen, afgeleverd bij de familie Karelsen.
Op deze dag viert Maria Ewals haar verjaardag. Dit leidt tot enkele komische situaties in het water. Vervolgens wordt koers gezet richting dorp. Dat in ons dorp de stroom niet is uitgevallen, heeft men te danken aan de inzet van vrijwilligers, gemeente en brandweer, die dit transformatorhuis in Wansum droog proberen te houden. Op een aantal andere plaatsen in Wansum ging het er al heel anders aan toe. Het is dan wel Kerstmis en de hoogste stand is geweest, toch is er nog de vrees voor het water. Dus de meubels blijven staan, hoog op de kisten of pallets, en zo ziet het er in veel huizen uit. In het crisiscentrum worden de laatste nieuwtjes uitgewisseld, zoals het feit dat de brug in Meerlo voor alle verkeer gesloten gaat worden. Door onderspoeling lijkt het niet meer verantwoord de brug in gebruik te houden. Zenuwachtige boeren rijden nog snel heen en terug naar hun vee in hoger gelegen stallen. Straks kan het misschien niet meer. Een koude nacht breekt aan. En men probeert op velerlei manieren de wacht bij de dijk een beetje te veraangenamen. Het is alweer bijna 12 uur als iemand zegt: dit is voor mij nou echte Kerstmis. Alle mensen samenwerken om het droog te houden. Opnieuw is er een nacht voorbij. Het gevaar is nu geweken. Het water is tientallen centimeters gezakt en ook de pompen hebben er geen moeite meer mee. De ongeveer 20 vrachtwagens zand en duizenden zakken hebben hun nut getoond. De vele vrijwilligers keren voldaan terug naar het crisiscentrum. De brug in Meerlo mag worden gebruikt op eigen risico. Men heeft zandzakken langs het talud gestort om verdere onderspoeling tegen te gaan. Ook hier bij het voetbalterrein is het water wel flink gezakt, maar men kan er nog steeds niet door. Onze
eigen basis dus op. Met de hulp van al deze mensen, de diensten van de militairen en de brandweer, de loonbedrijven, de zand- en vrachtauto's, mensen wiens land of erf werd gebruikt voor het opwerpen van de dijken en natuurlijk de inzet van de vrijwilligers en de leidinggevenden, was het mogelijk om de meer dan 200 bedreigde huizen in Blitterswijk droog te houden. Langzaam keert het gewone leven in Blitterswijk weer terug. En voor toeristen heeft de Maas nog heel wat souvenirs laten liggen.